Vorig jaar kregen 578 zogezegde schoolverlaters van boven de 50 jaar een maandelijkse wachtuitkering. Maar liefst 71% van hen woont in Wallonië. De N-VA wil komaf maken met het stelsel van de eeuwige schoolverlaters en dringt hierover aan bij de federale minister van Werk, Joël Mielke. 7 maanden geleden al kaartte ik in de commissie Sociale Zaken het probleem van de oudere werklozen. Ik was de enigste en de eerste die dat aankaartte. Het probleem van de oudere werkzoekenden met wachtuitkeringen, het 50-plusser met wachtuitkeringen, met andere woorden de eeuwige schoolverlater. Ik heb u toen gevraagd of u het normaal vond dat 50-plussers sinds hun afstuderen nooit of onvoldoende gewerkt hebben om in het normaal werkloosheidsverzekeringsstelsel terecht te kunnen en zo tot een pensionering in een stelsel te kunnen blijven hangen dat eigenlijk bedoeld is voor jonge schoolverlaters. U hebt dat toen geminimaliseerd en eigenlijk dood gerelativeerd door te zeggen dat het maar over 0,002% van het totaal aantal werklozen ging. Een futiliteit, het was een verwaarloosbare afwijking in het stelsel. Nu, de laatste dagen en de laatste weken verschijnen in de media het ene na het andere bericht over deze problematiek. Plotseling is het voor iedereen onaanvaardbaar. Terwijl dat het eigenlijk allesbehalve een recent fenomeen is. Het is dus duidelijk dat het op dit ogenblik, in tijden van besparingen, dat er eigenlijk geen maatschappelijk draagvlak voor bestaat voor dergelijke zaken. Ik heb dan ook de volgende vragen voor u. Vindt u 7 maanden later dat het nog altijd gaat over een futiliteit, over een afwijking verwaarloosbare afwijking in het stelsel? En dan mijn tweede vraag is, bent u van oordeel dat aanpassingen van dit stelsel nodig zijn? En zo ja, welke? Dan had ik die heel graag van u gehoord. Ik dank u voor uw antwoord. Ja, bedankt voor uw vraag. Ik heb nooit over futiliteit gepraat, hè, maar over een klein aantal mensen. En voor 2010 praten we over 587 personen tussen 50 en 65 jaar. En in 2011 praten we over min of meer 790 mensen. Dus dat is een klein aantal mensen, maar dat is een echte probleem. Dus wil ik absoluut niet relativiseren. En dus ik heb hier de cijfers in mijn nota voor u, na de vraag. En als u weet, staat sommige voorstellen in de nota van de formateur en er is een voorstel over de wachtperiode en de wachtuitkeringen, namelijk voor de jongeren en de werkzoekenden. En ik steun volledig dit voorstel. En dus, de verandering is de volgende. Om uw uitkeringen te krijgen na de wachtperiode, moet u een positieve evaluatie hebben. Dus een positieve evaluatie over uw zoekgedrag. Groot, spanningen enzovoort, sollicitatie enzovoort. En als u geen positieve evaluatie krijgt, hebt u geen recht om wachtuitkeringen te krijgen. En moet u nog 5 of 7 aanvullende maanden wachten. Dus dat is een heel interessante voorstel. Natuurlijk is nu het debat daarover in het kader van de onderhandelingen, maar ik steun volledig deze voorstel. Dat kan de huidige reglementering wijzigen en meteen meer strenger, denk ik, benadering over de wachtperiode en de wachtuitkering. Ja, dank u wel, mevrouw de minister, voor uw antwoord. Maar het is duidelijk dat u toch nog altijd voorbij gaat aan de kern van de zaak. Want u staart zich toch echt wel blind op die beperkte groep van 50-plussers. Er is een studie van de RVA 10 jaar geleden al. Ik heb ze hier bij de hand. Ik wil ze u ook altijd nog eens doorgeven. Een officiële studie voor een veroudering van het stelsel. Het aantal 30-plussers is ondertussen spectaculair gestegen. Dat is
op dit moment liefst 1 op de 3. Dus het stelsel op zich financiert in hoofdzaak niet een beoogde doelgroep. Het zit vol 30, 40 en 50-plussers die nooit hebben bijgedragen tot de sociale zekerheid en desnoods tot een pensionering in het stelsel zitten en er ook nog eens voor betaald worden. En daar heeft u, ondanks de waarschuwingen van de RVA, eigenlijk toch nooit niets aan gedaan. Ik denk, in plaats van te morrelen in de marge, zou men deze win for life van 800 miljoen euro op jaarbasis beter vervangen door een echt activeringsbeleid. Merci, madame.